Goedenavond dames en heren, dit is het DHK nieuws van 6 uur. Mijn naam is Jan Meegibbel. Op een bergexpeditie in het Himalaya-gebergte zijn 12 mensen, waaronder 4 Nederlanders, om het leven gekomen. Hoe dit heeft kunnen gebeuren is nog niet duidelijk. Wel staat vast dat deze 12 avonturiers na een lange lijdensweg een pijnlijke dood zijn gestorven. Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Zijn dat een mondje met een bokje in de bek? Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Zijn dat een mondje met een bokje in de bek? Het oude mondje steekt een bokje om 6 uur zet er de televisie on. De shutter van die kloten, idioten lange noten. De jongen griemen ergens in het bovenland. Een familie greep in naar Mexico West, maar je viel een haar net al te best. En 12 weken later, toen weer dat nog net beter. En toen Ron heel greep met de Mexicaanse griep. Maar ja, zei dat mondje met een bokje in de bek. Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Zij dat oude mondje met een bokje in de bek. Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Zij dat oude mondje met een bokje in de bek. Alles krietje die doden maar een beetje. Ging naar de Himalaya op een bergexpeditie. Je roevelde daar bij een berg naar beneden. Die alle bonken steken en is later overleden. Maar ja, zei dat mondje met een bokje in de bek. Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Zei dat oude mondje met een bokje in de bek. Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Zei dat oude mondje met een bokje in de bek. Meisken, wat verstaan. Bruno, wat moet thuis in is hij te lang. Dan is dat mooi te fietsen door de vries gebied. Moet er weer nemen rennen, best dat je hem thuis blijft wien. Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Zij dat oude mondje met een bokje in de bek. Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Zij dat oude mondje met een bokje in de bek. Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Zij dat oude mondje met een bokje in de bek. Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Zij dat oude mondje met een bokje in de bek. Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Zij dat oude mondje met een bokje in de bek. Wat doen ze daar echt? Wat doen ze daar echt? Zij dat oude mondje. Zij dat oude mondje met een bokje in de bek. Godverdamme, ken je dat nou eigenlijk allemaal mensen normaal?